Welkom op de fruittuin hier in Eastermar. Het seizoen is weer begonnen. Dit zijn de frambozen. We hebben rode bes en allerlei andere soorten bes die je zelf kunt komen plukken en die we dan later gewoon in de schuur afrekenen. We hebben ook prachtige sappen en siropen en het is werkelijk een genot om hier op deze mooie tuin rond te lopen en de stress van je af te plukken. De stress van je afplukken? Ja, nou, een hoop mensen komen hier gewoon omdat ze het gezellig vinden om eens door deze tuinen rond te lopen en fruit te plukken. Je bent echt even ergens helemaal met iets heel anders bezig natuurlijk. Kun je niet veel beter naar de groenteboer? Is dat veel simpeler? Dat is ook veel simpeler, ja. Maar dan doe je niet even iets anders. En dat doe je hier dus wel. En hoe gaat het plukken, mevrouw? Oh, heel snel. Ook dit? Ja? Ja, het ging heel goed. Geweldig zijn oogst. We hebben best hamer vol. Ja, nou samen naar maar vol. Samen zet er aan. Ja. Net misselijk eten, hè?